It's Onktime. Let's start the show. Welkom bij Midden-Limburg op zondag. We hebben weer een prachtige uitzending voor jullie. En we beginnen vandaag met een item over het robotteam dat onlangs bij ons te gast was. De jongens en meisjes van Wings Agora. Ze zijn naar Houston afgereisd en ze hebben daar een indrukwekkende derde plaats behaald. En we gaan gezond culinair op stap. Alle kastelen bezoeken, maar wel hele mooie kastelen bezoeken. Op de fiets of met de auto. Maar culinair wordt het zeker en bijzonder ook. We sluiten af met een item over het OLS. Niet over het OLS rechtstreeks, maar over een kinderboek over het OLS. De makers daarvan zijn hier vandaag bij ons, Hanneke Droom en Marco Jurissen. En zij vertellen ons alles erover. Welkom bij Midden-Limburg op zondag. Welkom. This team showed the iteration and teamwork truly stacks up. From the Netherlands. Onlangs waren ze bij ons in de studio, de mensen van het team The Energizers. Een team dat met robots de strijd aanging met creatieve, intelligente teams van over de hele wereld. We hebben ze succes gewenst en misschien heeft het geholpen, want ze zijn derde geworden in Houston tijdens deze wedstrijd. En we gaan erover praten met de aanstichter van dit alles, Flint van Lier. Hartelijk welkom. Lara Evers zit naast je en er tegenover zit Hans Hogeweg, de coach, de begeleider. Om met jou te beginnen, Flint. De aanstichter, hoe kwam je op het idee om mee te doen aan deze wedstrijd? Nou, in mijn eerste op Agora, toen kreeg ik gewoon een vriend naar me toe en die zei zo, hey, wil je een Lego League team met mij starten? Ik zeg zo, ja natuurlijk, waarom niet? Zijn we mee begonnen, was eigenlijk de competitie hiervoor, mee gespeeld en uiteindelijk na 2 jaar dat doen waren we denk van, eigenlijk moeten we een hoger niveau, want er is geen uitdaging meer voor ons. En toen zijn we met FTC begonnen, team opgericht. Heel veel mensen uitgekozen en uiteindelijk zijn we hierin gekomen. Ja, maar dit is dan WK First Tech. Die Lego League is een soort jongere generatie. En daarna komt er nog een niveau eigenlijk van wat oudere spelers. Mm-hmm. Is het zo dat jij in je vrije tijd ook met dit soort technologie werkt? Want hier zien we dan de robot die dus jullie naar de overwinning heeft geholpen. Of jullie hebben hem of haar, ik weet het niet, naar de overwinning geholpen. Is dat iets waar je in je vrije tijd mee bezig bent? Oh ja, zeker. Ik ben op school tot ik weg word gestuurd door de conciërges. Dus, en wat doe je dan? Gewoon programmeren aan de robot, draaien. Er kan altijd wel iets beter aan de robot dat hem een stukje sneller maakt. Flint, waar staan de letters voor die je net noemde? Welke letters? De FT, jij zei het zo snel. Die competitie. FTC, dat staat voor First Tech Challenge. Maar kijk. Voor ons vinden we FTC wel makkelijker om te zeggen. Dat klinkt ook wat cooler inderdaad. Ja. Dus je vindt het leuk, die techniek. Gaat dat ook voor jou, Lara? Ja, zeker. Ik ben ook begonnen bij Lego League. En het is bij mij begonnen op de basisschool. En toen ben ik uiteindelijk gevraagd om mee te doen bij de Energizers. En ik vind het gewoon superleuk. Dus. Ja, het is een team van 19 leerlingen, studenten zoals je wilt. Er zijn 2 vrouwen, jij bent er 1 van. Hoe is dat tussen al die jongens, al die techniek-nerds? Nou, het is op zich echt wel een gezellige sfeer in het team. Daarbuiten, het is gewoon gezellig om met de groep. Het is één grote vriendengroep een beetje. Dus het is altijd gezellig om samen aan de robot te draaien. Had je ook nog een speciale taak in dit verhaal? Nou ik draai vooral aan de robot. En daarbuiten design ik ook de t-shirts of de truien. Oké. Ja. Kunnen jullie ons meenemen naar die wedstrijden in Houston? Uw collega's zijn hier geweest, die hebben verteld. Jullie stonden klaar om op reis te gaan. De robot veilig verpakt. Dan kom je daar aan. Het is daar groot, druk. Vertel eens, Flint. We kwamen daar aan. Je begint eerst met je pit op te bouwen. Want er komen jury langs om te vragen hoe je het hebt gedaan dit seizoen. Dus daar begonnen we eigenlijk mee. Toen hadden we wat oefenwedstrijden. Daar zagen we eigenlijk onze eerste problemen krijgen. Want we hadden ze robot uit elkaar gedraaid. Wat vliegtuigen in elkaar. En uiteindelijk gingen we door naar kwalificaties. Ja, je gaat er heel snel overheen. Er zouden de eerste problemen komen. Wat gebeurde er dan? Want nu zit hij goed in elkaar. Maar ging het goed? Hij zat helemaal correct in elkaar. Maar we hadden eigenlijk een probleem met... we gebruiken een camera om een bepaald iets te scannen. Alleen de belichting was daar een heel stuk anders. Dus onze camera viel net wat anders. Dus daar hadden we onze eerste tegenslag. En dan opnieuw kalibreren de camera? We hadden eerst geprobeerd opnieuw te kalibreren. Helaas lukte dat niet al te best. Dus, en ik heb een snelle oplossing gemaakt dat we eigenlijk in het hoek van het veld reden en daar onze robot deden kalibreren. Dus dan wist hij van, ik sta in de hoek, dus ik weet de positie.
Ja. Goh, wat leuk. En nou, op een gegeven moment kom je steeds verder. Hè? Je hebt een aantal fasen in dat toernooi. Die hebben ook verschillende namen allemaal. Hoe werkte dat? Wat was jouw rol in die verschillende fases? Nou, je hebt op het veld dus heb je verschillende taken. Dus je hebt de 2 drivers, die besturen de robot. En ik ben zelf human player, dus ik leg eigenlijk de ballen neer voor de robot. En de oefenmatches was gewoon een beetje weer opnieuw uitvinden hoe het werkt. Want het is natuurlijk iets anders op het WK. En tijdens de kwalificaties, het was natuurlijk iets spannender, want het niveau ligt wat hoger. En we hebben helaas de play-offs niet gehaald. Maar het was wel super leuk. Ja, want dit is een indrukwekkende machine met allemaal servo's en tandwielen eraan. En dit is wel een ding wat hem vooruit kan trekken, zo te zien. Met een soort van rubbersbandje. Wat moet hij eigenlijk doen? Wat moest hij doen in die wedstrijd? Het doel is eigenlijk, je speelt 2 tegen 2 op een veld. Je hebt team blauw en team rood. En uiteindelijk heb je eigenlijk ballen, wat je daar eigenlijk net voor ziet, moeten wij oprapen en dan moeten wij in doelen schieten. En het team dat eigenlijk de ballen in een bepaald patroon schiet en wie de meester in schieten, wint uiteindelijk de wedstrijd. Mm-hmm. Nou, was het onderdeel van de wedstrijd dat het niet alleen ging om het bouwen van de robot en het winnen van de wedstrijd. Er kwamen ook meer dingen bij kijken. Ja, je hebt eigenlijk 2 prijzen, hoe wij het meestal noemen. Je hebt eigenlijk de robotcompetitie en je hebt eigenlijk de judging, hoe wij het noemen. Dus je maakt eigenlijk een samenvatting van 15 bladzijden over je hele seizoen. Hoe heb je je robot gebouwd? Wat was je gedachte erachter? Maar ook je enthousiasme uitgeven naar de community. En daar hebben we ook enorm veel hiervoor gedaan. En uiteindelijk een portfolio van gemaakt. Heel veel pit-interviews gehad, hoe wij dat noemen. En toen hebben we denk ik de 3e plek prijs op de macht. Ja, zeer indrukwekkend. Jullie zijn erbij gecoacht door een paar docenten. Een daarvan is hier, coach Hans Hogeweg. Ja, Henk. Henk, sorry. Ja, ik heb zo'n slecht handschrift. Maakt Dat niet is, gaat dokter moeten worden. Nee, Henk Hogeweg. Wat was jouw rol in dit hele traject? Is dat een technische ondersteuning of was het ook een mental coach? Nee, eigenlijk ben ik er een beetje ingeluisterd ooit. Zeg maar 1,5 jaar geleden. Toen hebben ze mij... was ik enthousiast, zeg maar, supporter bij een van hun wedstrijden in Hasselt. En kreeg ik ineens van hun een award uitgereikt, beste supporter, zeg maar. En 2 weken later kwam de aap uit de mouw van meneer Hogeweg, wilt u misschien coach worden bij ons team voor sponsoring en outreach. En dat heb ik afgezegd, dat is niet te missen. Want met dit team wil je heel graag samenwerken. Ja. En ik heb dus eigenlijk me vooral gefocust op het coachen van de leerlingen die de sponsorgelden binnenhalen, die outreach doen naar andere bedrijven, met demo's geven enzovoort. En daar heb ik het meeste werk eigenlijk aan. Nou, achteraf en voor de rest ben ik vooral taxichauffeur en de sleutel van de school. Manager van alles. En, ja. Maar ik vroeg het voor 2 dingen eigenlijk. Hè. Dus inderdaad, van wat is de ondersteuning die je dan biedt. Nu is het natuurlijk succesverhaal. Ze zijn 3e geworden. Het is super indrukwekkend. Zijn er ook momenten geweest dat het team dacht van, gaan we dit wel redden? Want ik begreep de vorige keer dat ze bij ons in de studio waren, dat ze een beetje achterliepen op schema. Ja, nou het is weer ook nu weer gelukt om precies op tijd, zeg maar, klaar te zijn met de robot. En misschien niet helemaal zoals ze zelf zouden willen. Ik denk dat als je Flint eerlijk vraagt wat hij eigenlijk had gewild, had hij het liefst nog een week eraan blijven sleutelen. Maar hij deed het eigenlijk best wel goed. Niet helemaal, zeg maar, misschien optimaal op de eerste dag, zeg maar. Hè. Maar en dat merken we dan ook, zeg maar. Hè. Dat is een heel ambitieus team. Hoe ga je daar als coach dan mee om? Ja, nou ja, dat moet je wel bespreken met elkaar. Want er moeten geen verwijten worden gemaakt als er iets fout gaat. Of als het niet helemaal goed gaat. Of als een coach iets zegt wat niet goed is. Of iets doet wat niet goed is. Wat niet goed valt. Dus dat moet je gewoon met elkaar over hebben. Dus het heeft ook eventjes even flink met elkaar uitgesproken. Op de donderdag was dat. Nee, de vrijdagmorgen. En die tweede dag, die draait dan ook fantastisch meteen. Dan merk je gewoon dat er een hele andere sfeer weer in die groep terugkomt. Dat, zeg maar, de teleurstelling van de eerste dag, waar het niet helemaal lekker liep zoals we zouden willen. Dat ineens hartstikke goed gaat. Ja, dat is hartstikke uiteindelijk met fantastische resultaten. Waar ik zo benieuwd naar ben, hè? Buiten dit allemaal, maar ze zijn in één keer in Amerika. Hoe was dat, Flint? Ja, bizar. Gewoon even, uiteindelijk stond je daar en dan ben je gewoon, we staan hier op het WK en je staat tussen teams wat je altijd op YouTube zag van deze zijn de topteams en dan sta je ernaast met de spelen en dan denk je ook van... Ja, maar sowieso, je stapt uit het vliegtuig, dat is al een beleving om naar Amerika te vliegen, denk ik. En dan zie je echt wat je op Ja, klopt, het was een heel stukje anders daar. We hebben heel erg genoten. We zijn naar NASA Space Center geweest, natuurlijk een hele mooie week van gemaakt, maar we waren daar denk ik wel echt voor de competitie. Maar het Space Center, dat leek mij, als je het mij vraagt, wel een van de hoogtepunten van de reis. Zijn jullie er echt dichtbij geweest? Of,
Nee, we zijn vooral naar het museum geweest en toen nog even naar de Mission Control gaan kijken. Maar ja. Nou, het is wel frappant, want we hebben natuurlijk ook nog een bedrijfsbezoek gedaan. Oh ja, klopt. Bij Persona AI, die maken humanoid robots. En dan is het wel heel interessant, vind ik als coach, om dan terug te horen dat al die mensen die bij NASA hebben gewerkt, zelf ook vaak een FTC-achtergrond hebben, die ook deze competities hebben gespeeld. Dus die jongens die krijgen een boost van, moet je kijken waar je terecht kan komen als je dit soort dingen gaat zitten doen en deze kennis en vaardigheden opdoet. En die werkten met dezelfde software en met dezelfde manier van tooling en testen eigenlijk wat zij als team doen. Dat is ongelooflijk leerzaam geweest. En ik hoor een NASA. Ambities. Dan liever de lucht in. Ja, ik wil sowieso werktuigbouwkunde gaan studeren, maar vanuit daar, ja, dat zie ik nog wel. En jij? Ja, ik zit pas in 3 VWO, dus ik heb nog even tijd om te bepalen wat ik Ja, wil maar je gaan mag al gaan dromen, toch? doen. Ja, Je precies. bent gewoon in Amerika geweest. Ja, klopt. Ja, wie kan dat nou wel zeggen op 3 VWO, toch? Ja. En als begeleider, hoe ga je dan met de menselijke kant om? Want ik hoor nu alle technische verhalen, maar Nou, we hebben wel geprobeerd. Een van de andere leerlingen die zei heel mooi op de tweede of derde avond van God, het is wel mooi zoals jullie ons Amerika ook laten zien, uitleg proberen te geven hoe Amerikanen leven. Eigenlijk datgene wat je op televisie ziet daar ook gebeurt. We waren best wel even een beetje bezorgd, zeg maar, hoe gaat het op het vliegveld Houston, hè, want alle wilde verhalen over ICE en dat soort dingen en Trump zijn achtergronden. Nou, daar hebben we eigenlijk helemaal geen last van gehad. Wij liepen het vliegveld op in Houston. En die hele aankomsthal was gewoon helemaal leeg. oh, echt? En we waren binnen een kwartier allemaal erdoor. En zonder problemen. En dat was natuurlijk wel heel fijn voor ons, zeg maar. Dus ja, je maakt wel wat mee. Ze zien ook, zeg maar, de verschillen in inkomens. Dat zie je meteen op straat. Dus dat krijgen ze ook meteen mee. De zwervers, de leegstand die er is in winkelcentra vlak voor ons hotel. Ja, dat soort dingen. En dan vervolgens weer het financiële hart, zeg maar. En dat enorme conventiecentrum met 600 meter lang is 3 etages hoog. En dan met 50.000 man naar binnen, zeg maar 3 dagen lang lopen ze weten. Ja, dat is geweldig. Een reis met veel indrukken en een prachtige prijs voor jullie allemaal. Ik denk dat we het langzaam kunnen afronden. Hartelijk dank voor jullie komst en nogmaals gefeliciteerd. Ja, en mocht je nog bij NASA gaan werken, kun je altijd terugkomen. Komt goed. Dank je Dat is wel. wel gaaf. Fijne dag. Dankjewel. Er staat een heel leuk evenement op stapel, namelijk de kastelenproeverij. Kun je daar kastelen proeven? Ik weet het niet, maar de dames hier weten er alles van. Joyce, Petra, welkom. Dank u. Jullie zijn van de kastelenproeverij. Wil je het uitleggen, Joyce, wat het is? Jazeker. Wij doen tweede Pinksterdag een leuk arrangement bedenken. Of dat hebben we bedacht. En wij gaan een kastelenproeverij doen. Eigenlijk is het misschien wel een hap en trap, maar het is meer. We willen de kastelen laten beleven in Roerdalen. En op initiatief van mijn buurvrouw hebben we een paar kastelen benaderd. Dus het is een fietstocht dus. Het is een fietstocht waar we wel gezegd hebben, als je niet kan fietsen, je mag het ook met de auto doen. Aha. Ja. Maar Petra, jij bent de kasteelvrouw van het kasteel Aarwinkel. Een van de geluksplekken in Roerdalen overigens, Ja. want er worden er meerdere geluksplekken aangedaan, denk ik, op de route ook wel. Jawel, er worden nog een aantal Dalenbroek geluksplekken is ook een gelukspleek aangedaan. natuurlijk. Natuurlijk Maar Dalenbroek. daar gaat het Ja. dit keer niet om, want de Nee. culinaire beleving, wat ga jij bieden? Nou, daar kun je ook wel gelukkig van worden natuurlijk, hè, tuurlijk. die culinaire beleving. Wat we bieden, dat is natuurlijk nog een verrassing. Maar in principe krijgen mensen op 4 locaties dus iets lekkers te eten. En zoals Joyce zei, is er ook een mogelijkheid om de kastelen gewoon te zien met een gids en daar ook een rondleiding te volgen. Dus Het is eigenlijk een hele leuke sportieve activiteit op tweede Pinksterdag. Ja, en we hopen natuurlijk dat het mooi weer is Ja. en dat mensen van de omgeving genieten. Zeker. Want ze mogen dan ook bij jou door het kasteel lopen met een gids? Ja. En een mooie biep? Ja, bijvoorbeeld. Ja, Bijvoorbeeld. zeker. Ja. Daar komen ze ook allemaal. Ook in kasteel Dalenbroek is dit keer ook een VVV-gids. Heel toevallig zag ik nu ook een bericht over de geschiedenis van Dalenbroek. Kent ook niet iedereen, Nee. denk ik. Hè? En ik ben er natuurlijk ook wel vaker geweest. Maar ja, wat nou waarbij hoort en
wiens eigendom het Mhm. in de vroegere jaren was. Dat wist ik ook allemaal niet. Ja, toch best interessant. Joyce, en doe best de bijzondere dame die dan alles verbinding maakt. Ja, inderdaad. Petra die gaat zeggen van, ik zou dit wel graag organiseren. Zou jij mij willen helpen? En nou, we hebben vaak dingen samen gedaan. Ik doe vaker arrangementen bedenken. En deze keer hebben we bekeken welke kastelen mee wilden doen. En Dalenbroek, die had nog niks op het programma. En zodoende hebben we de combinatie Dalenbroek, kasteel Aarwinkel. En dan ga je kijken, want we willen een fietstocht doen. We wilden een stukje culinair. En dan hebben we gezegd van oké, dan hebben we eigenlijk ook nog wel 2 restaurants nodig. Zodat we een mooi rondje kunnen fietsen van 30 kilometer. En waar je 4 stoppunten hebt. Aha. En nou, dan begin je eigenlijk bij Dalenbroek. En dan ga je eigenlijk direct weg. En op het laatst kom je daar terug en dan kun je die rondleiding doen. En dan gaan we naar Oetspanning, de Meulenberg en Melek bij de molen. En daar heb je je eerste proeverij. Dan fiets je heel mooi door het Roerdal richting kasteel Aarwinkel. En daar kun je dus ook gaan proeven. En dan proef je ook de sfeer van het kasteel. Dat doe je in die rondleiding. En aan de andere kant ga je naar de gasterij. En daar is dan Culinaire iets gedeelte. culinairs. Ja. En Allemaal. hoe lang ben je onderweg dan? Nou, het is 30 kilometer. Het ligt, ik weet niet hoe snel je fietst. Ja, dat klopt. Heel Ja. snel. Ja, nee, en we richten het ook zo in dat de mensen die deelnemen, die kunnen deelnemen aan de rondleidingen. Het is geen verplichting. Je kunt ook alleen lekker van de een naar de ander op het terras zitten en je gerechtjes tot je nemen. En dan weer een stuk verder fietsen. Ja. Is het nou de eerste keer dat je zo'n evenement organiseert? Want die trap en ik ben even de naam kwijt. Fietsen en gezellig eten en wat drinken, dat heb je al eens eerder gedaan. Ook heel succesvol. Ik ben eens een keer mee geweest. Dat was onvoorstelbaar hoeveel mensen er meededen. Is dit nou de eerste keer dat je zo'n soort opzet gebruikt? Ja, de kastelenproeverij wel. De andere is trappas. En dat was trappen en tapas. Ja. Nu kiezen we voor eigenlijk de combinatie die wij al 2 jaar achter elkaar hebben gedaan. En dat is happen en stappen met asperges. En nu gaan we in het voorjaar die kastelen proeven. En ja, asperges zal zeker terugkomen. Want als je dadelijk verder rijdt, weer vanuit Posterholt naar Vloderop en Vloderop Herkenbos, dan kom je ook over een paar zandgronden waar je die prachtig de aspergebedden ziet. Precies. Dus Dat we willen die al in beleving. de mond eigenlijk. Ja, en dan ja. hopelijk op de plekken dat je daar iets lekkers van gemaakt krijgt. Ja, er zijn natuurlijk meer kastelen hier in de buurt. Ja. We zijn daar mee gezegend, het landschap. Prachtig. Zeker. Ik kan me ook voorstellen dat je dan alvast denkt, als dit goed gaat, kunnen we misschien wel uitbreiden. Want Ja, en zeker. met meerdere afstanden. Ja. Hè? Dus niet alleen 30, maar misschien iets korter en iets langer. Ja, Is dat iets waar je mee bezig bent? Ik heb geprobeerd om nog andere locaties erbij te krijgen. Het is eigenlijk, het begint bij de dag van het kasteel. Dat is een landelijke dag waarbij kastelen hun deuren opengooien voor het publiek. Er zijn ook heel veel particulier historische buitenplaatsen bij. Echte particuliere buitenplaatsen. Hè? En ja, we zijn in Roerdalen gezegend met 6 kastelen. Waarvan er nog een aantal echt particulier zijn. Ik zou het heel leuk vinden als we een volgende keer met die kastelen, met nog meer kastelen ook zoiets gaan doen. Want ja, goed, Frimerson zou natuurlijk prima erbij kunnen. Het Stenenhuis misschien ook. Goed, dat lukte nu niet. Kasteel Montfort heeft wel een open dag. Hè? Daar hoef ik geen reclame voor te maken. Die hebben een uitgebreid programma. Maar dit vind ik dus wel weer heel leuk. Ja, zeker. Ja, Wat zou nu iets zijn van mensen die ook zeggen van ja, we kennen het allemaal. Maar wat zouden dan nog verrassingen kunnen zijn? Wat zouden ze nog kunnen tegenkomen? Nou, je ziet elke keer als we een arrangement bedenken, vindt iedereen het toch verrassend op welke plekken je toch komt. En we hebben dan nu misschien niet zo'n verrassende plek qua horeca. Het zijn allemaal bekende bedrijven. Maar de keuken, de koks, die kunnen we elk mens verrassen. En daar kijk ik wel van uit dat dit jaar zeker weer gaat lukken.
Dus elke keer weer iets nieuws te beleven, of culinair, of qua route, of qua andere Ja, zaken, ja. of een rondleiding wat eerder niet was, Ja. of toch de moeite waard maakt. Ja, want dit hebben we nu bewust gedaan, die rondleiding daarbij. Bovendien is bij het kasteel zijn nog meerdere activiteiten, maar die zitten wel los van de kastelenproeverij voor de mensen die meedoen. Maar ja, weet je, als je kijkt naar de trapasroute, naar de hap en stappen, naar ik doe ook bijvoorbeeld, volgens mij ben je ook een keer mee geweest, de Mijnweg op, de safari. Dat gaat dit jaar zeker weer gebeuren. En we hebben nu ook een toeristisch platform in Roerdalen, hè, een samenwerking met de ondernemers. En ik sta ook mede aan de lat om nog meer leuke arrangementen te gaan bedenken. En daar zijn we nu ook pas mee gestart om nieuwe arrangementen samen te bedenken. En dan soms heb je wel iemand nodig die het uitvoert. Hè? Want de ondernemers hebben het allemaal druk met hun eigen zaak. Nou, en ik heb een onderneming die dat wel weer kan verbinden. En dat vind ik ook heel erg leuk. Heel fijn om een verbindende schakel te hebben. Zeker, Hè? Die, zeker. Heb je ook inderdaad- nodig, denk Ja, ik. Hè? ja, Maar zeker. zo de sfeer van jullie Ja. onderling ondernemers in Roerdalen is toch prima te noemen, of niet? Zeker. Ja, Ja. ja, ja. Want Ja. er komen Ja. toch mooie dingen uit. Ja, zeker. En er zijn er nog wel een paar heel mooie in petto. In ja. het verschiet. Ja. Oké. Ja. Als mensen dit nou gehoord en gezien hebben en denken, nou, dit lijkt me wel wat. Waar kunnen ze zich aanmelden voor de kastelenproeverij? Zij kunnen zich aanmelden op de website van Bisonjer, www.bisonjer.eu. Maar je kunt ook naar de website van Kasteel Aarwinkel gaan. Dan zie je ook nog een paar andere arrangementen voor die dag. En dan krijg je ook direct de link naar ons. En we hebben deze mooie poster gemaakt. En je hoeft maar de QR-code te scannen en je komt er al. Oké. Nou, dank voor jullie komst en voor de toelichting. En veel plezier met deze prachtige kastelenroute. Ja, succes en vooral lekker, hè? En gezonde combinatie fietsen en eten altijd goed. Ja, Toch? dus echt iets voor jullie. Dankjewel. Dankjewel voor de uitnodiging, Joyce. Eerder maakten ze een succesvol prentenboek over vastelavond. En nu hebben ze een nieuw onderwerp bij de kop gepakt. Een prentenboek over het OLS. En dan zijn ze voor je aangeschoven, Hanneke Droom, de schrijver, en Marco Jurissen, de illustrator. Hartelijk dank, welkom terug in het programma. Ik had het al even over het eerste prentenboek. Jullie hebben de smaak echt te pakken gekregen, blijkbaar. Ja, en de gemeente ook wel. Laten we dat niet vergeten, want zij zijn wederom de opdrachtgever van dit tweede prentenboek. Gemeente Roerdalen. Gemeente Roerdalen, ja zeker. Dus we waren blij dat we weer voor ze aan de slag mochten. We waren ook wel verrast, eerlijk gezegd. We dachten, dit blijft bij één uitgave. En dan blijkt er meteen achteraan de tweede al te mogen komen. Dus, Leuk. Ja, we waren de eerste waren we aan het presenteren aan de gemeenteraad. En opeens kwam er een amendement uit de hoge hoed van we willen een vervolg. Maar het is toch wel bijzonder natuurlijk dat de gemeente daar de beurs voor trekt. Ja, en dat begon allemaal in het kader van promotie van de Limburgse taal op kinderdagverblijven en BSO's. En dat bleek een dusdanig succes. In eerste instantie zou het ook alleen worden verspreid, dat eerste boekje dan op kinderdagverblijven en BSO's. Wij kwamen zelf met het idee om het dan ook aan bewoners, of aan wie het boekje wil kopen, aan te bieden. En dat was onverwacht succesvol. Maar deze aanleiding is totaal onverwacht. Want wie had verwacht dat Melik de zou halen? Ja, niemand. Niemand. Nee, precies. Ja, dit is 1 keer in je leven. Ja. Dus, dit komt natuurlijk prachtig samen nu natuurlijk. Ja, dat was natuurlijk ook het idee van de gemeente. Van hoe vaak komt het nou voor dat het OLS in jouw gemeente is? Daar willen we natuurlijk ook wel het maximale dan uit gaan halen. Ja, wat leuk. Ja. Het boek bestaat uit het verhaal van 2 hoofdpersonen die we kennen uit het vorige boekje. Ja. Zij gaan op avontuur en ze maken van allerlei dingen mee. En ondertussen komen ze allerlei karakters tegen, Hanneke. Ja, dat is eigenlijk een beetje inderdaad het plot. We moesten natuurlijk een verhaal verzinnen rondom het OLS. De vraag van de gemeente was van enerzijds, het is weer in een dialect geschreven om dat dialect spreken te stimuleren. En aan de andere kant willen ze ook natuurlijk kinderen meegeven van wat is nou een OLS, wat is nou een chaterie.
Dus ja, Het cultureel erfgoed. cultureel erfgoed, maar het moet geen geschiedenisboek worden, want de kinderen moeten het ook nog leuk vinden. Dus dat was wel een uitdaging. Maar ja, ik denk dat het gelukt is. Kun je al iets verklappen van het verhaal? Want zit er klein. bijvoorbeeld ook het kinderoorles in? Nee, het kinderoorles zit er niet in. We beginnen eigenlijk het verhaal met kinderen die verveeld langs de weg zitten te wachten op die optocht, want die komt maar niet. Hè? Want dat duurt in de ogen van kinderen wachten op iets. Ontzettend lang. Dat duurt ontzettend lang. Nou goed, en op een gegeven moment komt die optocht voorbij en ze worden helemaal enthousiast en ze vinden een stok op straat en ze zijn zelf ook aan het marcheren over de stoep en hebben eigenlijk niet in de gaten Wat er allemaal voorbij komt. Ja. Onder andere 2 mensen van de schutterij van Melek met de num. Ja, dat missen ze. En ja, goed, op de achtergrond gebeurt er ook nog van alles. Ja, daar komt er iemand voorbij gerend die op het einde van het boekje een hoofdrol krijgt. Oh, wat ja, leuk. dus dat gaan we niet verklappen. Ja. Nee, maar ze gaan, na die optocht gaan ze eigenlijk helemaal tevreden naar huis. Hebben een prachtige dag gehad. En dan maken we een sprongetje van een week, zoals dat in werkelijkheid ook is. En naar het kavelen, hè? Naar het kavelen. Dus dan luistert moeders naar de radio de hele dag. En dan horen ze iets op die radio. Gaan we dit verklappen? Of... Nou ja, je hoort natuurlijk je hoort de hele tijd die tune, hè? Ta, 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 als er weer iemand is afgevallen. Ja. En vervolgens zegt die presentator in zijn enthousiasme, en Wim gaat er vandoor met de num. Nou ja, en wij denken dan, oké, iemand gaat die winnen. Maar kinderen horen daar iets heel anders in. Totale paniek. Totale paniek, maar ze willen het oplossen. En dat gaan ze doen. Het wordt ook een spannend boek dus. Het is ook spannend. Ja, het is... Maar wat ik nu zo leuk vind, jij vertelt het Marco, gewoon jullie vullen elkaar heel goed aan. Maar Hanneke, jij bedenkt de tekst. Zie jij het dan al in beelden voor je? Ja, heel erg. Hanneke stuurde midden eind januari de tekst door. Goh, wat vind je hiervan? En ik was aan het lezen en ik had hem in 5 minuten een eerste keer gelezen. Je leest hem natuurlijk heel vaak. En ik zat te wachten op een antwoord, zo bibberend. En ik heb meteen heel enthousiast teruggereageerd. Ja, dit is gewoon echt heel goed. En er zaten een paar mooie sublijntjes in. Dus je hebt je hoofdlijn. En er zaten nog een paar leuke onderhuidse knipoogjes in. En verwijzingen naar van alles en nog wat. Ook dingen waar je visueel wat mee kunt. Absoluut, ja. Want in het vorige boek heb je ook wat locaties uit de omgeving naar voren laten komen. Heb je dat nu weer gedaan? Ja, het OLS. Kijk, we hebben het eigenlijk zo proberen op te zetten dat je een boekje hebt over het OLS door de ogen van een kind. Ja, hoe beleeft een kind dat? Een kind dat niet per se bekend is met het OLS. Opgegroeid met de traditie. Ja, gewoon echt een eerste kennismaking met. Je zou dat volgend jaar ook zo weer kunnen uitgeven, dat boek. Alleen dit jaar is het extra speciaal, want je ziet in de achtergrond, zie je volop Melek. Je ziet de meulen, de kerk. Geschreven, het is een Belgisch dialect. Ja, nou ja, goed, dat was nog even een uitdaging. Maar we hebben in de uitzending ook Joyce. En Joyce heeft een oom uit Melek die heel goed is in het dialect. Kijk, dus die heeft... Ome Tim, die heeft de tekst voor mij nagekeken op het Meleks. Dus daar zitten dan kleine verschillen in. Wat ik mij eigenlijk afvraag, hoe vertaal je nou zo'n gebeuren van een schutterij? Want het gaat toch om schieten en schietgeweren. Is het dan associatie met oorlog? Is dat in mijn volwassen ogen dan te ver gedacht? Of hoe gaan jullie dat onderbouwen? Is totaal niet aan de orde. Nee, die vraag hebben we eerder gekregen. En je wilt toch eigenlijk... dat boek is een wereld op zich, in die zin. En het is ook een verhaal dat zich alleen in die wereld afspeelt. Kinderen krijgen als ze naar het jeugdjournaal kijken al genoeg narigheid mee. Dus laat dit dan vooral het vieren van iets heel fantasierijks eigenlijk zijn. En wat jullie ook gedaan hebben, begrijp ik uit de verhalen, onder meer in de krant, is die rollen binnen een schutterij eigenlijk benoemen. Hè? De bieleman en wat er dan nog meer... dat was ook wel een opdracht eigenlijk. Hè? Ja, nou goed, we zijn in eerste instantie gaan samenzitten met vertegenwoordigers van alle schutterijen van Roerdalen om input te leveren. En we hebben ook gevraagd van, wat maakt nou de schutterswereld of het OLS zo bijzonder? En die zeiden de verbroedering en dat iedereen elkaar helpt en de gastvrijheid. En dat wilden we terug laten komen. Dus die kinderen die hebben een probleem. En eigenlijk allemaal die verschillende personen uit die schutterij, die gaan die kinderen helpen om tot oplossing te komen. En die maken ze bewust van die waarde eigenlijk. Ja, en dan, dat ze dan meteen meekrijgen dat een marketenster een mandje heeft en wat er dan allemaal in zit. Dat gaat ongemerkt eigenlijk. Wie is de baas van de schutterij? De commandant.
Ja, Voilà. die zit er ook in. Wij weten er nu alles van. Ja, zeker. Nou, ik weet vooral hoe nauw het komt met alle details in uniformen en in gebruiken en in houdingen. Het is met een knipoog, maar wel heel serieus. Het is ontzettend serieus. Want beschrijven jullie bijvoorbeeld ook, want dat vind ik altijd magisch bij zo'n OLS, een beoordeling van de koninginnen bijvoorbeeld, hè, van top tot teen moet het perfect kloppen. Wordt het dan ook een beetje beschreven of gaat dat ook te ver in detail? Niet in tekst, maar het wordt wel in zoverre zichtbaar gemaakt. Kijk, we hebben dus die schutterijen als feedback of als klankbord gehad. En dan krijg je ook gewoon keihard terug van ja, nee, die vogel, daar zit zo'n stokje aan en daar hou je hem aan vast. En dat moet in de rechterhand en niet in de linkerhand. linkerhand. Misschien onbewust, ik ben linkshandig, dus ik had hem in de linkerhand. Nee, dat kon echt niet. Want de leuk. linkerhand, daarmee heeft de schutterskoningin, die houdt ze op de arm van de koning. Dus, Maar de echte keuring zit er niet in. Nee, maar goed, de details komen dan wel naar voren. Je kunt ze dan zien. Ja, zoals absoluut. die vogel was nog in die kant. En eigenlijk de hele de heraldiek, zeg maar, eromheen, de hele symboliek die zichtbaar is, die zit er wel in, ja. Met het andere boek hebben jullie goed samengewerkt met de carnavalsverenigingen. In dit geval een beetje een parallel, denk ik, als het gaat om het leveren van inputs en ook het afzetten van het boek. Klopt dat? Goh. Dus dat je eigenlijk zegt, we komen niet alleen kennis ophalen, maar we willen het boek ook, dat het in de verkoop eigenlijk verspreid wordt binnen die doelgroepen. Ja, we gaan op het OLS-terrein zelf, heeft de gemeente heeft een speciale geluksstand. Ik weet niet of dat precies helemaal de naam wordt, maar en daar zijn wij ook. En wij gaan dat ook voorlezen uit het boek. En dan is het boek ook te krijgen dan tijdens het OLS. En uiteraard signeren we het dan. En misschien als er ruimte is, maak ik er nog een tekening bij. Oh, leuk. Wie weet. Dat is ook wel leuk voor kinderen om dan bij jullie te gaan kijken. Als ze naar het OLS gaan. Ja. En mensen kunnen dus nu ook al het boek bestellen. En dan kunnen ervoor kiezen om het te laten opsturen of het te komen ophalen. En bij dat ophalen zijn wij ook. Dus dan dat maakt extra leuk. Handtekeningen. Ik vroeg me nog één ding af. Hè? Dus je hebt de carnaval eigenlijk, het OLS. Wat is het volgende precies? Wat voor Limburgs traditioneel ding zou je nog kunnen verwerken? Ideeën genoeg. Ja, echt serieus? Zijn we al mee bezig? Nou, kunnen we dit zeggen? Nou, er komt iets. Er komt iets aan. Nog in een andere gemeente. Toon en Mira komen daar niet in voor. Die zijn echt van Roerdalen. Laat dat duidelijk zijn. Maar ja, er komt weer een volgend boek aan. Okay. Ietsje minder snel dan dat dit zich heeft opgevolgd, dat wel. We willen echt iets meer ruimte inbouwen, ook in het maakproces. Maar er komt iets aan. Okay. Nou, leuk om te horen. Super gefeliciteerd met dit project in ieder geval. En heel erg leuk gedaan. Om natuurlijk ook de regio en het OLS in de spotlights te zetten. Ja. We volgen hem. Heel goed. Dank je. Dit was Midden-Limburg op zondag. Hartelijk dank voor het kijken. Heb je nog suggesties? Neem contact op met de redactie. En misschien zit jij volgende week wel hier in het programma. Dankjewel voor het kijken. Tot de volgende. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en EuroPC Roermond.